belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het Openbaar Ministerie gaat in hoger beroep tegen de uitspraak van de rechter op 28 september om 5 mannen vrij te spreken van de grote drugsroof uit een politiebureau. In 2018 werd er 600 kilo cocaïne gestolen. Volgens het Openbaar Ministerie zijn de verdachten opgepakt, maar de rechter bepaalde anders. Nu wil het Openbaar Ministerie dat in een hoger beroep opnieuw naar de zaak gekeken wordt. Minister van Financiën Javier Silvania heeft onlangs laten weten dat er meer gecontroleerd gaat worden op de belastinginkomsten vanuit het notariaat op Curaçao. Dat heeft direct gevolgen, aldus de minister. Op zijn Facebookpagina schreef hij dat in de eerste 7 maanden van dit jaar er gemiddeld 2,5 miljoen gulden per maand binnenkwam aan overdrachtsbelasting. In augustus was dat 5,6 miljoen en in september 8,8 miljoen. Volgens de minister een record zoals we niet eerder hebben gezien. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos sempre de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para jabierne voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nan of patrão cita. Se você tracita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. De Vereniging Bedrijfsleven Curaçao hield gisteren een lunch voor al haar leden. Hoofdgast was Miguel Albuquerque, hij is de president van Madeira. In zijn speech zei de president van de VBC, Tarzeno Sirkens, dat VBC strijdt voor verbetering van de welvaart voor de hele bevolking. Het is niet alleen het bedrijfsleven waarvoor de VBC strijdt. De VBC wil dat het goed gaat en beter gaat met iedereen op het eiland. En de president van Madeira, Miguel Albuquerque, kreeg gisteren een warm ontvangst op Curaçao. Hij was aanwezig bij een speciaal feest bij de kerk van Suffisant en was ook aanwezig bij een cultureel en culinair programma waarbij geld werd ingezameld voor diezelfde kerk van Suffisant. Veel mensen uit de Portugese gemeenschap kwamen opdagen en wilden met Albuquerque op de foto of een kort gesprek met hem. Shaheen El-Hage, voorzitter van de Curaçaose Apothekersvereniging, vindt dat de volksgezondheid op Curaçao wordt vernederd door het beleid van de regering. Er wordt alleen maar gekeken naar economische motieven en niet wat goed is voor de bevolking. Gisteren heeft hij een brief naar de pers gestuurd over plannen die de SVB heeft om bepaalde medicijnen duurder of minder toegankelijk te maken. Shaheen El-Hage betreurt het dat de apothekers niet wordt gevraagd naar hun mening en dat er allerlei beslissingen worden genomen die niet ten goede komen aan de bevolking. Onbekenden hebben in de nacht van maandag op dinsdag geprobeerd de pinautomaat bij Arco Iris supermarkt aan de Camina Hensley Meulens op te blazen. Het is hen niet gelukt en ze zijn er vandoor gegaan met achterlating van een slang die in de machine was gestopt en waarmee ze gas hebben gespoten in de machine. De politie onderzoekt de zaak. Eloy Room, de keeper van het Curaçaose nationale elftal, maakt kans om te verkozen te worden tot beste keeper van de MLS, de Amerikaanse voetbalcompetitie. Room is genomineerd en hoort binnenkort of hij daadwerkelijk tot de beste keeper van Amerika kan worden gekroond. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.